Terneuzen in the picture. De Passion maakt indruk. Mooi voor Terneuzen eens een keer, iets anders, toch? Heel indrukwekkend. Prachtige muziek, ja, mooie teksten, ja, prachtig. En verder in deze Zeeland nu. Uitbreiding waterpark mogelijk weer vertraagd. En verzameling gekocht van 100.000 stuks. Goedenavond. De Passion in Terneuzen is vlekkeloos verlopen. Ruim 5000 mensen waren er gisteravond in Terneuzen bij. En veel mensen keken thuis op tv naar de uitzending over de paasvertelling. Zo ging het er gisteravond aan toe. Welkom bij de Passion 2025. Het is klokslag 8:30 wanneer dan eindelijk de Passion op een vol Stadhuisplein start. Duizenden mensen zien onder andere Eva Simon schitteren als Maria. Aan de andere kant van Terneuzen is dan het kruis in beweging gekomen. Bij de tocht lopen honderden mensen mee richting het centrum. Waarom loopt u mee? Ik zit al 3,5 jaar thuis met post-covid, dus ik kan niet zo heel veel. Dus voor mij was het heel belangrijk om hem dit jaar mee te lopen. Wat vindt u ervan om het zo te zien? Ja, het is iets unieks te zien, zeker voor hier. De Passion krijgt een extra Zeeuws tintje door 2 nummers van Bluff. Zou je lachen, zou je schelden, zou je zeggen dat ik een klootzak ben? Rond 9:15 komt dan het kruis aan op het Stadhuisplein. Neemt Maria afscheid van Jezus en kijken bezoekers tevreden terug op deze eerste Zeeuwse Passion. Wat vond je mooi? Het gezing, ja, gezongen en zo. Mooi voor Terneuzen eens een keer, iets anders, toch? Ik heb mijn man ook al 15 jaar leven verloren. En dan doet die liedjes toch ook wel heel veel. Heel indrukwekkend. Prachtige muziek, ja, mooie teksten, ja, prachtig. En verslaggeefster Simone Gideonse staat in Terneuzen. Simone, het was dus echt geslaagd hè, voor het publiek. Ja, dat klopt. Ja, voor het publiek was het een mooie avond. Ook voor de kijkers thuis, maar ook voor de gemeente Terneuzen. Zij zijn ook blij, want zij wilden graag het imago van Terneuzen verbeteren met de Passion. En ook een impuls geven aan de stad. Ja, dat is wel de hoop. Hè. Daarom hebben we natuurlijk de investering gedaan. Dat merkten we gisteren al, dat er ook echt mensen van ver naar Terneuzen zijn gekomen. Om toch een keer de Passion te willen zien. Maar aan de andere kant ook echt Terneuzen wel wilden zien. En we hebben al geluiden van mensen die inderdaad zeggen, nou, het is toch wel een keer de reis naar Terneuzen waard om te gaan kijken hoe het er echt uitziet. De gemeente Terneuzen heeft €50.000 aan kosten bijgedragen aan de Passion. Volgens de gemeente is dat geen weggegooid geld geweest. Ik denk dat we hele verstandige keuzes ook hebben gemaakt. Maar als je ook zag hoeveel mensen er zijn geweest op het event zelf, maar ook gewoon de hele dag door de stad. En alle reacties die we nu nog steeds binnenkrijgen, is wat ons betreft een geslaagde investering. Er waren bovendien geen veiligheidsincidenten. Ook voor de dragers van het 250 kilo zware kruis is alles goed verlopen. Op een zere schouder na dan. Ik dacht dat het zou wel meevallen. Ik ben er toch echt wel van teruggekomen. Mijn schouder zit hier ook nog een beetje blauw. Vanochtend nog wel gesport om het een beetje los te krijgen, maar ik voel hem wel, dat zeker. Toch was het voor Dani uit Hulst een bijzondere ervaring. Hij liep voor zijn overleden oma, met wie hij vroeger altijd samen naar de Passion keek. Dit maakt het wel speciaal, ook dat het dan in Zeeuws-Vlaanderen was, zeg maar. Het gebied dat zij ook echt wel kende, een ras echte Zeeuws-Vlaming was zij. Dat maakt het wel extra speciaal. Ja, Simone, een speciale tocht dus hè, met dat kruis hè, voor veel mensen. Maar dan zagen we dat het afbreken van het podium eerder vandaag, ja, dat nog in volle gang was. Hoe is dat nu? Ja, dat is nog steeds in volle gang. Je ziet en hoort het misschien wel achter mij. Ze zijn nog volop bezig. Ik heb net even met een van de harde werkers hier gesproken. En hij zei dat het vandaag nog doorgaat en ook morgen. En na morgen moet alles hier weer opgeruimd zijn. En inderdaad, waar we het over hadden, hè, kun je inschatten, is in te schatten of de Passion ook op langere termijn een impuls gaat geven aan Zeeland? Of liever gezegd aan Terneuzen. Ja, precies. Ja, dat is nog even de vraag. De Passion was vorig jaar in Zeist. We zijn een aantal maanden geleden in Zeist geweest om die vraag te stellen. Wat heeft het daar gedaan? We zijn naar B&B-eigenaren, inwoners gegaan. En zij zeiden dat er eigenlijk niet extra mensen nu naartoe zijn gekomen na de Passion. Dus het is nog even de vraag of dat dan in Terneuzen wel gaat gebeuren.
Ja, je hoort in ieder geval toch, het is geslaagd voor Terneuzen. Maar zien we dat ook terug in de kijkcijfers op tv? Ja, volgens de eerste berichten zijn er zo'n 1,7 miljoen mensen geweest die hebben gekeken naar de Passion. En dat is toch wel een flink aantal. En dat betekent ook dat 1,7 miljoen mensen met het paasverhaal aan hun paasweekend zijn begonnen. Simone Gideons, dankjewel. Vanuit Zeeland is door 2 mensen aangifte van misbruik gedaan tegen een 34-jarige politieman uit de Brabantse gemeente Altena. De politieman wordt verdacht van zedenmisdrijven en schending van zijn ambtsgeheim. Er hebben in totaal 4 mensen aangifte gedaan. Ze zijn zowel minderjarig als meerderjarig. De politieman is ook een bekende organist in de reformatorische wereld. Zijn YouTube-account heeft miljoenen views. Dit huizenblok in de Nieuwstraat in Vlissingen krijgt een grote muurschildering van oude vissersschepen in de voormalige vissershaven, de huidige jachthaven in het centrum. Het gaat om een tafereel uit 1935. De zwart-witte mural wordt gemaakt door streetartkunstenaar Stefan Telen, die normaal met kleur werkt. Maar het is juist ook weer een uitdaging om het zwart-wit te doen. Omdat je dan eigenlijk gewoon, ja, je bent beperkt met je kleuren. Dus heel erg met contrast en diepte spelen. En op die manier gewoon wat diepte in die schildering te krijgen. De bewoners wilden van de saaie gele muur af. Omdat die gele muur om de paar jaar hartstikke groen werd. En dan moest die weer schoongemaakt worden. En zo is dat begonnen om deze schildering erop te zetten. En wat vindt u van het resultaat tot nu toe? Ik vind het fantastisch. Echt fantastisch. Het bekeravontuur van voetbalclub Walcheren zit erop. De vereniging uit Vlissingen verloor gisteravond in de halve finale met 3-0 van Dongen. En is daardoor dus uitgeschakeld. Walcheren was de laatst overgebleven club uit onze provincie in het bekertoernooi. De wedstrijd trok daardoor veel bekijk. Zo'n 1000 toeschouwers zagen dat Walcheren 1 helft goed mee kon met Dongen. Dat in de competitie 2 niveaus hoger speelt. Maar na de rust beslisten de Brabanders het duel. Dan kom je uiteindelijk toch in die halve finale na 2 prachtige wedstrijden die hier thuis te hebben gespeeld. Ja, en dan ga je er natuurlijk ook voor. En al helemaal als je proeft en merkt dat je hem kan pakken en dat je dan toch nog laat liggen, ja, dat is heel jammer. Het zat ook niet helemaal mee. In de eerste helft doen we denk ik goed mee. Ja, dan moet hij gewoon net eventjes goed vallen en dan net voor rust. Ja, een eigen doelpunt, heel ongelukkig. Maar ik denk dat we zeker trots mogen zijn op wat we hebben weggezet met Walcheren dit seizoen. Door het halen van de halve finale heeft Walcheren wel een ticket verdiend voor de voorronde van het KNVB-bekertoernooi volgend seizoen. De uitbreiding en verbouwing van waterpark Veersemeer, het vakantiepark bij Arnhemuiden, loopt vertraging op en gaat mogelijk zelfs niet door. Dat denkt raadslid André Alting van PvdA GroenLinks in Goes. De Raad van State gaf vorig jaar groen licht voor het park aan het Veersemeer, maar de bouwvergunningen zijn nog niet geregeld en dat kan een groot probleem worden. Uiteindelijk zou het kunnen betekenen voor de bouw dat er geen bouwverkeer komt, omdat het wellicht zo is dat er geen vergunning afgegeven kan worden voor dit waterpark. Waterpark Veersemeer mag vernieuwen en uitbreiden. Dat heeft de Raad van State vorig jaar bepaald. Het vakantiepark bij Arnhemuiden wordt 31 hectare groter en er komen 800 vakantiewoningen en 22 appartementen bij. Maar diezelfde Raad van State deed in januari een uitspraak in een andere zaak die milieuorganisatie Greenpeace had aangespannen. Voortaan moet de overheid de regels bij natuurgebieden strenger handhaven om de uitstoot van stikstof te beperken. De stikstofdoelen van 2030 die moeten gehaald worden volgens de rechter. En ja, als je dan hier kijkt naar het Veersemeer, wat ook een Natura 2000 gebied is, het heeft gevolgen voor alle ontwikkelingen. Het waterpark staat op Middelburgs grondgebied. Het gemeentebestuur is bang dat de uitspraak van de Raad van State gevolgen heeft voor de uitbreiding. Ja, als die regels inderdaad strikter gehanteerd gaan worden, kan dat voor 3-Star betekenen dat het vertraging oplevert. Onwenselijk, maar het is zoals het is. 3-Star, de eigenaar van waterpark Veersemeer, denkt dat het wel mee zal vallen. Het gaat om een vakantiepark dat al bestaat sinds 1972 en dat al veel vergunningen heeft. Bovendien komen er minder huisjes dan in een eerder plan en ze stoten ook nog eens minder stikstof uit. Ja, heel veel uitstoot is al vergund en het wordt alleen maar, de situatie wordt veel beter ten opzichte van wat het was. En om stikstofuitstoot tijdens de bouw te beperken, was al besloten dat 3-Star het park niet in 1 keer zal uitbreiden, maar verspreid over een aantal jaren. Toch blijft het koffiedik kijken wat de toekomst brengt. Het is, wat dat betreft is het moeilijk in te schatten natuurlijk wat er sowieso gebeurt met stikstof. Maar zoals het op het moment ligt, denken we dat meevalt.
In de studio aangeschoven politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, die zaak van Greenpeace waar we het telkens over hebben. Is dat echt een probleem? Nou, PvdA GroenLinks in Goes denkt van wel, hè, dat zag je net. Kijk, zij zijn sowieso tegen de komst van dat waterpark Veersemeer en zeker tegen die uitbreiding. Dus de wens is ook een beetje de vader van de gedachte. 3Star denkt en hoopt dat het wel mee zal vallen, want die willen nu wel eens eindelijk aan de slag. Het vernieuwde park had al in 2023 open moeten zijn. En als je daar gaat kijken, daar is nog helemaal niks. Het lijkt net, hè, Goes, Middelburg, dat die een beetje verschillend over de zaak denken. Want in Middelburg wordt gezegd, ja jongens, geen vertraging. Nee, Middelburg wil dat dat park er graag komt. 3Star heeft het in 2018 van de gemeente Middelburg gekocht. En het idee was om snel aan de slag te gaan. Men dacht, dat kan ook makkelijk, want het is een bestaand park. Veel vergunningen zijn er al. Nou, inmiddels zijn we 7 jaar verder door een juridische gang naar de Raad van State. Ja, als daar weer een vertraging bij komt, dan is Middelburg niet blij. Marcel de Kranen, dankjewel. En dan nog even dit. Stripboekenfanaat Rini Leenhouts uit Groede heeft een enorme verzameling Donald Ducks gekocht. Het gaat om 100.000 exemplaren. Voor Rini is het een droom die uitkomt. Hij is een verzamelaar en deze aankoop betekent een vertienvoudiging van zijn collectie. Ja, ik ben er heel blij mee. Super. Ik kan het eigenlijk niet onder woorden brengen, zo blij. Ik lees het boekje al, ja, volgens mij is het abonnement sinds dat ik geboren ben. En al die tijd ben ik op geabonneerd gebleven en lees ik ze. Ben ik erbij gaan verzamelen, ook stripboeken. En nu de grootste aankoop, vermoedelijk qua Donald Ducks van mijn leven. Hij neemt de collectie over van Jan Simons uit Limburg, die er met pijn en moeite afstand van doet. Ik moet ermee stoppen. Mijn gezondheid laat het me niet meer toe. En ik wil het mijn vrouw niet meer laten zetten. Omdat ik niet weet hoe lang dat het nog allemaal gaat duren. Tot pijn. Jan hoopte dat de collectie in zijn geheel verkocht zou worden. En dat is gelukt. Hoeveel Rini ervoor heeft moeten betalen, wil hij niet zeggen. Wat hij wel wil zeggen, is wat hij ermee gaat doen. Welke ga je als eerst lezen? Nummer 1. Nog nooit in mijn handen gehad en daar ben ik nieuwsgierig naar. Allereerste, oktober 1952. Die wil ik. Bijzonder hoor. Heel bijzonder, ja. De collectie wordt aankomende woensdag met een vrachtwagen opgehaald. Het paasweekend is goed begonnen met een redelijk zonnige dag. Temperaturen tussen de 15 en 17 graden. Morgen nog iets warmer en zonniger. Maar voor de paasdagen zelf is wat regen voorspeld. Al blijft het met temperaturen rond de 18 graden aangenaam. En straks krijgt u nog een uitgebreid weerbericht voor het paasweekend. En tot zover deze Zeeland Nu. Morgen dan zijn we er weer. Dan ook weer met het weekoverzicht. Heel graag tot dan en alvast een fijn paasweekend.